Hazinnenavond in Rooij. Kinderoptocht Landweert. Het is vandaag 13 februari. Dit is het PLMA-journaal. Waar de mannen jaarlijks losgaan op de Kelsmiddag, hebben de vrouwen ieder jaar op donderdag voor de carnaval de Hazinnenavond. De enige avond in het jaar dat de cafés de deur openen voor alleen vrouwelijke gasten. Goedenavond. Jullie allemaal? Goedenavond. Veel Hazinnen uit Rooij. Het centrum van Venray stond donderdagavond in het teken van Hazinnenavond. Om 7:11 begon het vrijgezellenfeest op de Grote Markt, waar boerenbruid Nicole haar laatste woorden als vrijgezel met de aanwezigen deelde. Wij gaan een rondje lopen door heel Venray en we gaan de 7 kroegen die meedoen aan de Hazinnenavond, toch gaan we allemaal even neven. Vanavond gaan wij ons eigen feestje bouwen. Daar hebben we geen geld bij nodig. Na vandaag kan de vastelavondstrijd verder gaan. En hoe zou jij morgen op deze avond terug willen kijken? Ja, net als zoals ik naar mijn speech zei, dat het een Hazinnenavond is om in te listen. Dus dat je er met heel veel plezier aan terugdenkt en dat je hem nooit meer zult vergeten. Ja, het is gewoon een hele eer als je gevraagd wordt als boerenbroedje. En dit is mijn vrijgezellenfeest, dus dit is mijn feestje vanavond. En verwacht je dat er nog gekke dingen gaan gebeuren vanavond? Nou, ik heb vanavond iets van ik laat het gewoon allemaal gebeuren en ik zie wel wat er op mijn pad komt. Daarna barstte het feest los en konden de Hazinnen terecht in een groot aantal cafés in Hartje Centrum. Zonder mannen. Maar is het wel leuk? Ja, heerlijk af en toe. Kind thuis. Gezellig, leuk. Ja. We zijn al voor de 34ste keer op pad. We hebben geen jaren overgeslagen. Vanaf het allerbegin hebben we dat gedaan. En dat is onze avond, er komt geen man aan. Ja, dat kan ik niet precies uitleggen. Het is gewoon een andere sfeer. Het is gewoon een ander sfeertje dan de andere dagen. Ja, ik kan het niet uitleggen. Heerlijk. Niks aan. Nee, hartstikke leuk. Mannen hebben niet nodig om plezier te hebben. Nee, we hebben het samen heel erg leuk. Nou, het is gewoon gezellig. We gaan met de stel op pad. We treffen ons op de markt. En al de schoolvriendinnen, al de buurvrouwen, al de vriendinnen, alles treft elkaar dan. En dan gaan we ieder jaar op show. U bent prinses? Ik ben prinses, ja. Nou ja, ze maken mij nu prinses. En wat is de reden daarvoor? Mijn man en mijn 2 zoons zijn prins en adjudanten in Marseilles. En ik heb nog nooit gehoord dat de zonen adjudanten worden van hun vader. En nu, ik ga altijd al met deze Hazinnen op pad. En nu maken ze me spontaan prinses. Want ja, de hele familie en ik was niks. Vinden hun zielig. Dus ze maken me nu prinses. Ja, gewoon de sfeer. Het is gewoon heel gezellig. En er wordt mensen niet zoveel gedronken. En kunnen gewoon onszelf zijn, hè, zonder dat mannen ertussen zitten. Dan zijn we meteen al mannenvolk, hè. Nu kunnen we gewoon met elkaar leuk kletsen. Toch kom je mannen tegen op deze Hazinnenavond. Buiten onze cameraman zagen we in de muziekgezelschappen toch ook mannelijke gezichten. Ja, het is wel een andere sfeer, ja. Maar ja, wat zal ik erover zeggen? Ja, het is geweldig, geweldig. Eén van de mooiste dagen van de carnaval. Want? Alleen maar vrouwen. Nou, wij gaan vanavond wat Hazinnen inlijsten. We gaan met ze op de foto, als onderdeel van de wedstrijd op Facebook. En dan kunnen ze die foto insturen. En dan kunnen ze een leuke prijs winnen. Terwijl de boerenbruid flink aan het feesten is, ligt manlief thuis voor de tv. Of toch niet? Ik heb toestemming. Ik bemoei me nergens mee. Ze laten lekker een feestje vieren. Die vrouw die moet een schone avond hebben, een mooie vrijgezellenavond. Het enige wat ik ga doen is muziek maken en verder bemoei ik me helemaal nergens mee. Carnavalsdinsdag is de boerenbruiloft in Venray. Iets waar boerenbruid Nicole al behoorlijk naar uitkijkt. We hebben heel veel verrassingen. Een hele leuke verrassing is dat er een hele grote flashmob komt. En de trouwerij natuurlijk hier achter ons op het bordes. Dat is natuurlijk het hoogtepunt voor ons. Ja. Het feestje van de Hazinnen liep door tot in de late uurtjes. Die avond laten de dames uit het Poelhazenrijk zich niet afnemen. Vandaag ging om 10:30 de carnavalsoptocht Landweert van start. Leerlingen en leerkrachten van de 4 basisscholen, de Vlaswei, Montessori School Venray, de Landweert en de Kruutwis deden hieraan mee.
Ondanks het feit dat het vrijdag de 13e was, werd de kou door de zon verdreven en hadden jong en oud veel zin en plezier in het gebeuren. Een dergelijke organisatie vraagt veel voorbereiding en samenwerking. Nou, ten eerste hebben we op school een hele betrokken commissie met leerkrachten en ouders. Ouders regelen heel veel mee en zijn betrokken bij de wijk hier in het geheel. Alle organisaties, Hazekeutel, de Pielhaan niet te vergeten, komen allemaal gezellig langs met hun eigen schema. En met z'n allen wordt er gewoon gezorgd dat er een mooi plaatje staat. En natuurlijk een prachtige dag vandaag. Jullie hebben natuurlijk heel veel zin erin en ik denk de kinderen ook, als ik het zo zie. Absoluut. De kinderen zijn al, vooral afgelopen maandag komen ze al binnen van mogen we al verkleed, is het al bijna vrijdag. En we hebben dit jaar ook gezorgd dat onze eigen prins en prinses met alle groepen een optreden hebben voorbereid. Waardoor ze natuurlijk nog meer uitkijken wanneer zijn wij aan de beurt met ons carnavalsfeest. Prinsen, prinsessen en hun adjudanten, alle prachtig gekleed, gingen te voet of in een voertuig met onder andere de leerlingen, leerkrachten van hun school door de straten van Landweert. En wat is jouw taak vandaag? Om prinses te zijn. En dan gaan we carnavalsbal, gaan we feesten en zo. En we gaan in de kar springen en helemaal feesten. Dat klinkt heel erg leuk. En wat ga je nu zo meteen doen? Dan gaan we in de kar, gaan we een hele optocht samen met andere scholen. En dan, wij zijn onze laatste school. En dat is wel heel leuk altijd. En wat is jouw taak vandaag? Adjudant zijn. Van wie? Van prinses Lis. Nou, ik moet natuurlijk prinses zijn en ja, gewoon feest en alles. Met z'n vieren. En ik zie jullie op een hele mooie kar staan. Wie heeft deze kar gemaakt? Ja, wij en met de ouders. OBS de Landweert. Venray, Prins. En wie ben jij? Camelia van Rijt. Prinses van OBS de Landweert. Na afloop was het toch wel een beetje koud geworden en ging iedereen verder feest vieren op hun eigen school. Tot zover het PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Zondagavond is een reportage van de Roots en inchecken te zien op PLMA's TV. De eerste uitzending start om 7 uur 's avonds. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond zijn er opklaringen en er is sluierbewolking die geleidelijk toeneemt. Vannacht kan er af en toe wat lichte regen vallen en het koelt af naar ongeveer 5 graden. Zaterdag overdag is het half tot zwaar bewolkt met af en toe wat regen of een bui. Ook breekt af en toe de zon door. Overdag zal het ongeveer 9 graden worden met een matige wind. Tijdens de 3 carnavalsdagen van zondag tot en met dinsdag zal het vrij zacht zijn met middagtemperatuur van 8 tot 10 graden. Het is tijdens deze dagen overwegend half tot zwaar bewolkt en overwegend droog. Veel regen wordt tijdens de carnavalsdagen niet verwacht.
Ik wens je hele fijne dagen en tot de volgende keer.